beste inwoners van Zuidwest-Friesland. Ik sta hier in raad, want ik ben ook aan het thuiswerken. En ik ga correct de persconferentie van minister-president Rutte jet. De maatregels worden verlengd tot mei 28 april. En dat wordt een drege tijd voor ons alle jaar. Want wieke 1, doe schrokken wij. Want hoe komt u alle jaar? En wieke 2, doen we al aan het aanpassen, improviseren, organiseren, wennen aan het nieuwe leven, aan de nieuwe werkelijkheid. En wieke 3, dat we een nog strengere maatregels, 1 meter afstand houden, doorblijven bij winkels en mensen in de zorg die het ook griezelig zwier hebben en zieke mensen om ons heen. En nu moeten we volhouden, tot mei 28 april en dan zullen we weer verder. Volhouden dus. Om uw kwetsbare inwoners te beschermen. En om de mensen in de zorg te beschermen. En dat betekent volhouden, verantwoordelijkheid nemen, elkaar om meer op afstand, elkaar komen op afstand, er wezen voor elkaar, op elkaar passen, om elkaar te denken. Volhouden dus. Zo doen wij dat in Zuidwest-Friesland.